Ja, die wordt echt spannend, ja. Je hier nou wordt de telefoon bij jou? Ja, we gaan nu de telefoon wel beurt, ja. Dus keurig nevens de regels. Ja, het is nog alweer zo gewoon zo het derde. Dat is wel een tafel, of net dit? Ja, dit is net leeuwen. Dit is een geluksdag. En je verwacht dat je hem toch nog vinden zoen? Oh, weet je, maar hier, je gaat altijd wat succes. Je bent brood lepen. Nou, je bent brood mee te zieken, hè? Dan moet je het gelijk even treffen, hè? We zijn nog voor het eten, dat toen we van de eerste jaren. Waar zeggen we als eerst? Oh, mijn huid. Ja, wat toch is toen zeggen? Eindelijk het eerste lip uit Friesland, want mijn huid die het hem juist wel vonden, maar toen heette het net trouwens. Dus. Ik baalde wel een beetje. Ik vond het een beetje dom van mijn huid dat er net sms heet. Ja, dan moet je de telefoon bij haar, hè? Maar ik hier de telefoon, we hebben maar één telefoon, die hier mijn vrouw bij haar. Dus ik ben naar huis gegaan en die had de trouw-sms, maar dat mocht niet, dat moet in het land. En dan krijg je het bericht binnen 20 seconden. Als de draad bij mij is en dan moet het naar de burgemeester, dan moet het later worden. En dan zeg ik, eerst een hele procedure. Ik vind het flauwekul, maar ja, het jij erbij. Dat is gewoon zo. Je moet je aan de regels houden. Dus nou altijd de telefoon mij. Ja, dat denk ik wel. Ja, het hoort nog niet meer, hè. De eerste heeft er nog, hè. Dat hoort net jij de staken meer weg. Dat ik zelf niet op Sinterklaas krijg,